Hartelijk welkom bij de opening van Kunstcentrum Kijkhoorn. Ik heet speciaal welkom aan de minister van VWS, mevrouw Edith Schipper. Zij heeft haar schaarse tijd willen aanbieden om samen met kunstenaar Appie en Wouter Stips een oor aan te naaien aan dit fantastische kunstwerk. Ik vind het een eer om hier te zijn. Wat een geweldig gebouw staat hier. En een gebouw waar het ook prettig werken in is. En toen ik minister werd, vond ik het dan ook belangrijk dat op mijn kamer de sfeer zo was dat ik mij daar lekker en thuis voelde. En een van de eerste dingen die ik heb gedaan is kunst die er hing, teruggebracht naar de uitleen en nieuwe mijn kantoor binnengedragen. En nu kijk ik iedere dag als ik achter mijn bureau zit uit op een kunstwerk van Appie Prinsen, wat werkelijk de zon in mijn kamer is. Want het is een optimistisch stuk, een stuk waar ik vrolijk van word, wat zo onbevangen is. Ik heb thuis ook twee schilderijen van Joyce, één van een olifant en één van een dierentuin. En de VVD-fractie heeft al jaren keramieken schalen die gemaakt zijn door mensen met een verstandelijke beperking en die staan op de vergadertafel waar ze iedere week vergaderen. Die kunst, die komt dus ook bij mensen in de huiskamer die daar bevattelijk voor zijn. Ik heb begrepen dat het niet een centrum is met alleen een galerie, maar dat er ook catering is en dat er ook een theater is en dat er vergaderruimtes zijn. Dat je zulke soort dingen van de grond kan krijgen. Echt mijn complimenten en ik zou ook heel graag iedereen die hier gaat werken, die hier zijn talenten op papier en boetserend en keramiek makend uitleeft, zou ik heel veel succes, maar vooral ook plezier willen toewensen. Nou zou ik heel graag samen met Appie de opening verrichten. Bravo! Kun je houden zonder handen, liefde meten zonder maat. Kun je houden zonder oordeel, zonder voordeel, onzelfzuchtig, zonder haat? Kan ik in jouw huizen houden zonder hypotheek? Kun je in gedachten reizen zonder ritme, zonder tijd? Kun je klok zijn zonder tikken, zonder wijzer? Zonder wijzer tijdloos leven, kun je zonder te bezitten geven? Zijn er dagen zonder week? Wees kind met je ouders. Lach maar, zing alleen in koor, zonder zorgen op je schouders. Droom maar met je ogen open, kijk maar met je oor. Kunstcentrum Kijkhoorn is een plek waar mensen met een beperking hun kunstactiviteiten kunnen bedrijven, in alle vormen die je kunt bedenken. De opzet van het kunstcentrum is om simpel gezegd buiten binnen te krijgen. Dus ook kunstenaars en mensen die kunstzinnige dingen willen doen, hier binnen te laten samenwerken met onze cliënten. Hij ligt pal langs de snelweg. Hij ligt in het centrum van Nederland. En daarnaast wil ik ook zeggen dat ik de medewerkers ook fantastisch vind. Het geduld en de passie waarmee ze enerzijds helpen om het kunstcentrum onder de aandacht te krijgen. Maar aan de andere kant ook het geduld en de liefde die ze voor de cliënten hebben, dat is een diepe buiging waard. Kijkhoorn is een streepje geel, streepje rood, streepje groen. Kijkhoorn, dat ben ik. Kijkhoorn, dat ben jij. Stipje wit, stipje zwart. Kijkhoorn is een spiegelbeeld. Handje hier, handje daar, Kijkhoorn luistert naar muziek. Toontje hoog, toontje laag, Kijkhoorn, dat is uit de kunst. Kijk maar hier, kijk maar daar. Allemaal unieke mensen met heel, heel veel talent. En door dit centrum en door de mensen die allemaal hier geweest zijn, hebben we een stukje kunnen laten zien hoe talentvol iedereen is hier. En ik hoop dat we dat, nou ja, uiteindelijk meer en meer kunnen gaan uitdragen. Ja, en ere wie ere toekomt. Ik denk dat de architect Subhash Taneja, alle medewerkers, alle kunstenaars, iedereen die betrokken is geweest bij de totstandkoming van dit pand, ja, die verdienen een dikke pluim. Eemnes, Eikelaan 4.